troost. Je schrijft van de eenzaamheid, verlangen naar liefde. Laat zien dat je zwarte gaten van binnen gezien hebt. Mensen zien tussen regels hoe liefdevol je bent gebleven. Het geeft een hoop, maar of het een troost is? Je schrijft over het kind dat niet was, niet zal zijn en je hart daarbij, maar ik zie hoe generaties van zelfgebonden, zelfgevonden buitenbeentjes jouw woorden en jouw beelden zullen ademen. Jij, moeder van een volk, nu nog ongeboren, straks in alle kleuren van de regenboog. Maar of het een troost is? Mensen speculeerden al voordat ze mensen waren. Wat wordt er van de ziel die het lichaam verlaat? Astronomen zeggen dat de oorsprong één is. Fysici dat alles verandert, maar niets ooit verloren gaat, behoud van energie. En meteorologen zien de regencyclus, steeds een andere rivier. En toch het oude water. Maar of het een troost is? Dat weet jij beter dan ik.